even, waarom moet ik helemaal naar Sittard komen? Ja, we hebben vandaag een muziekaflevering. Ja. En Sittard is de geboorteplek van Toon Hermans. En hij zat hier altijd in het kroegje. En daar hebben we een afspraak met wat leuke mensen. Ik hou van muziek, kom op. Dat is het. Dat is Superleuk. Leuk hè? Kijk, daar hangt hij. Ja. En daar hangt hij. En daar zat hij altijd, hier, in de vierde kroeg. Dan gaan wij daar zitten. Dit is Bart Storke uit Limburg. En dit is de Brabantse Christel de Laat. En veer nemen we u samen met in de aanloop naar het feest der feest. En wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk gezellig. En dit is toch wel vastelovend, hè? Begint dat gezegd nou al? Hier, vat me voor. Oké, kom op, we gaan. Oh, dan komt de koffie. Oh, lekker. Lekker. Helemaal goed. Had jij water weer? Spaarrood. Kreeg je klare ogen van. Had je het leuk met oud opnieuw? Het was helemaal goed. Ja? Maar ik vind oud opnieuw is gewoon zo'n lekker feest waar je even niks doet. Ik vind het altijd een beetje overgewaardeerd feest eigenlijk. Absoluut een jank. 2 lege stoelen, waarom? Wie komen daar? Ja, ik heb Henk gevraagd om te komen. Henk is eigenlijk ja, de goeroe op Limburgs gebied, zal ik maar zeggen. Ja, een goeroe is misschien een beetje ook overgewaardeerd. Maar hij weet wel heel veel van Limburgse muziek. Dames en heren, van harte welkom in deze mooie zaal. Hey. Te laat, Henk. Wat te laat, Het is zus te laat. Wat heb ze bieden? Laat spelen. Wat leuk dat ze er bent. Dat is Christel. Hi, Christel. Christel. Je bent een chique jong. Fijn. Dank je. Wat leuk dat ze er best. In Sittard, dus, weet je wie is dat van BD? 17 kilometer. Want toen woont ze in Echt, maar toen woont ze in... Gewoon een eigen, gewoon niet op het hengel. Oh, dat ja, dat is het. Ja, dat is. Dat is het grapje altijd. Ik denk dat Henk altijd uit Echt is, maar hij is daar niet geboren, hij woont daar alleen. Oh, wat leuk grapje. Ja. Henk, wie heb jij dat meegenomen? Nee, ik heb Toon metgenomen. En we zitten in Sittard, de stad van Toon, maar ook van Jo Eres en van Frits Rademacher. Ken je hem nog? Met zijn feestneus? Tuurlijk ken ik die, dat hoorde bij mijn opvoeding. Oké, we gaan even luisteren. Bart de Wetsoede ook, wie dat klinkt. Toon Hermans in het Nederlands. Even zeuken. En die zong dus Nederlands. Ja. Mien, waar is mijn neus? Waar is mijn feestneus gebleven? Maar toch heel even, want het is Toon in het Nederlands. Hè. En we vieren natuurlijk vastelovend in het platte en het Limburgs. Hè. Alle liedjes in Limburg. Ja, maar Toon Hermans, heel even voor de duidelijkheid, 1916 geboren. In 1933 maakte hij al carnavalsrevues hier in Sittard. Maar hij is heel snel naar het Nederlands gegaan. Maar hij heeft wel met dit soort grappige liedjes heeft hij wel natuurlijk de wieg gemaakt voor allerlei andere artiesten. Christel, Ja? Sheng on the Gang. Ja. Landelijk. Hey, Sheng! Een grote hit met carnaval. Werd is niet als carnavalsliedje uitgebracht. Dat is gewoon een of ander leuk liedje. De Nachtgraven. Van de Nachtgraven en Frans Teunis. Maar Sheng en de Gang, Henk, dat wordt er ook in de cover, of niet? Ja, zeker, Slavko Afsnik. Ik heb Slavko een keer geïnterviewd over Sheng en de Gang. Dat kost hij elke cover niet. Nee. Maar hij deed wel. Ik kreeg wel de Buma. Maar dat is wel overeenkomst met Brabant. Jullie maken ook alleen maar covers. Of je had het niet van ons. Nee, wacht even. Als we het dan toch over de inhoud gaan hebben, dan roep ik er iemand bij. Ja, roep er maar. Wie gaat daarbij halen? Die stoel is niet voor niks leeg, hè? Nee, dat snap Kijk, ik heb mijn collega meegenomen. Wij hebben Graat en de Laat op de radio. Ik ben er om mooi te zijn. En Jordi is van de inhoud. Ja, precies. Graat, kom erbij. Dag Graat, dag meneer Graat, meneer Stork. Want het ging over covers enzovoort. Jordi, ja, neem ons Ja, even dan moet mee ik toch door de even muziek. ingrijpen als we Die het over maken dus covers alleen maar hebben. covers. Het is een waanzinnig nummer, maar wij hebben natuurlijk ook gewoon eigen liedjes. Hè? Als je bij het begin begint, als ik in de carnavalstemming wil komen, begin ik. En nou die Heintje, de lucht in. Hé, maar wacht even. Dat hebben we gecoverd. Hij is gecoverd door Frans Teunis weer. Ja, Dus zeker. wie covers? Ja, Wel. ja. Ah, sorry, ik neem hem terug. Sorry, lieve mensen. Nee, dat geeft Maar niks. zo hebben wij hebben natuurlijk, kijk, jullie hebben natuurlijk met Sittard, met Venlo, met Maastricht, LVK ook allemaal eigen liedjes. Maar wij hebben natuurlijk ook Roosendaal, Tulpentanenstad, Krabbegat, Berg op Zoom, waar ze eigen liedjes maken. Oeteldonk, Den Bosch. Maar bijna ieder dorp heeft zijn eigen liedjesfeest. Wat is jullie toon? Wie is onze Toon? Nou ja, dan moet ik toch wel zeggen dat dan kom ik niet bij één persoon, maar dan kom ik toch bij een duo. Dan kom ik bij de deurzakkers uit. Dan weet iedereen al, we moeten in een actieve houding, we moeten gaan beginnen. Ik ga beginnen. En ja, ze bestaan 50 jaar en ik denk eigenlijk dat die mannen nooit ophouden. Die hebben zoveel verhalen en zoveel meegemaakt.
Van kroeg naar kroeg rijden tot alle grote dingen. Ik vind persoonlijk, en volgens mij is Christel het ook mee eens, ik vind dat die man een standbeeld verdienen. Standbeeld? En wat moet dat dan komen, dat standbeeld? Ja, wat mij betreft op iedere plek in Brabant. Als je dan toch een plek moet kiezen, Oeteldonk zou ik zeggen. Tuurlijk, ja. Op een mooie plek, met z'n tweeën. Maar die hebben we ook van die mensen wat de hele lange carrière Ja, maar ook mensen die inderdaad dat respect krijgen als ze opkomen. Beppie, hè? Wie lang zit die in het vak? 60 hoeft jaar volgens mij. op te komen, je hebt het gezien. Doe maar dat feestje nog eens even. Oh, gezellig. Frans Teunens, ook 60 jaar in het vak. We gaan nog niet naar Hoes. We gaan nog niet naar Hoes, ja. We gaan nog ik sprak hem op de 11e van de 11e. Dat was leuk. Hij is eigenlijk een drummer. Het is eigenlijk een drummer. Ja, hij is niet echt een zanger. Je hoort ook een beetje aan zijn stem dat hij eigenlijk... En hij snabbelt zich helemaal... hoe zeg je dat? Nog altijd, hè? Gewoon 5 optredens op de dag. Ongelooflijk. Hij was die 11e in Lana in België, gaat hij ook gewoon. Hè. En waar was hij Maastricht en dan moest hij in Roermond en daarna nog door. En dit is ongelooflijk. Als ik klokjes slår, ja, dan wil ik een uurtje stappen. Welkom bewegen! Even lekker moeten sleuren. Geen gezever en gezeur. Wie oud best ook weer Frans? 77. Mijn god. En dan wieveel hebben ze dan vandaag? Dus hebben ze deze nog? 6. 6 in totaal. Nieuwe peerden. Wat is dat toch? Wat drijft hij toch om dat allemaal te doen, om iemand op te treden? Ja, maar dit is de drijfveer van mijn leven. De mensen, dat fascineert me. Echt, ik weet niet. Mensen blij maken. Veel maken mensen blij. Dames en heren, wat zeg ik hier? Die handen! Steek de handjes er nog in. En wat gebeurt dan met dich als je staat op het podium en dan? Wat gebeurt er dan? Vertel ik dat lijkt me iets met. Krijg een warm gevoel en er staan mensen würdig. En die mensen die wachten tot ze niet de bol kunnen doen. Maar ik kan nog met de bol niet zien tot ze niet de bol snap je? Ja. Komt niet altijd zeggen de grens. Het mag ook wel eens gevoelig. Want doe best ook een gevoelige mens toch, of niet? Ja, heel erg sentimenteel. Oh. Want die leven is ook, ja, dat is ook geen op en neer, of niet? Kan Hele hoog en heel diep. je daar even vertellen? Ja, ik bedoel, kijk, ik heb me veel met mijn heup gebroken. Ja. En dan komt ze in een fase tot ze denkt, dat je niet meer. Ik kan me gewoon nooit meer beter. Ik ken hem meer, ja. En dan kom ik een vriend tegen, zoals Steeg, of die andere, of neem ze maar op, weer drie. En dan die draait weer. En dan voel ik me weer verbonden met de mensen die kaart trekken van die duizenden Limburgers en Brabanders, dat zijn hoor Limburgers, Ja. om die weer te amuseren. Dat is, je moest dat voorstellen, ik ben de elektrische auto en dat is het stopcontact. Ja. Super. Zo veel ze dat zelf. Ja, Dus ja, du moest dat ook, dat hebben ze nog nodig. Die kennen ze niet zonder. Ik denk niet dat er nog 5 man ligt. Maar is het serieus wat ze Ja, zeggen? echt serieus. Je zult er gewoon echt op de been. Ja. En jongens, we hebben een gure solo. En doe het weekendverhaal. Dan kreeg je keihard van mijn kop tot mijn tienen. Gisteren nog immer weer opnieuw. Win het nooit. Nee, nooit. Ik denk, als ik begraven zou worden, gaat de kist nog zo boven de jas. Wie lang ga je het nog doen? Ja, Dan ga je gewoon door. moet je gewoon luisteren. Ja. Je bent met de kameraden en haten meer. Als me iemand dit zou afpakken, heb ik het verteld, dan kunnen ze me graag op een kist horen van de vrieter zetten. En dan kunnen de mensen maar naar me komen kijken. En dan is het voorbij. Het is weer de lente, de zomer, als de bloempjes gaan bloeien. Ja. Zo bloeien weer roos. Zo nou. Ja, dat vind ik mooi gezegd. En nu is dat. En de wens, bloemetjes moesten water. Ja, dat is belangrijk. Dank je, Frans. Leuk, jongen. Waar zijn je handen?
En dan gaat er weer uur aan de Accu de France. Oplaaien voor de periode Noordervasteland. Het is al wel een feest in Roermond, hè? Ik bedoel, als we bijvoorbeeld kijken naar... Bij ons in Brabant, wij zijn wel steeds meer van de beat. Dus het mag allemaal flink wat steviger. Als je bijvoorbeeld je hebt bijvoorbeeld snollebolletjes, die tegenwoordig het Gelderdoom uitverkoopt. En als die bij ons optreedt, dan worden mensen helemaal gek. Maar er was ooit een grapje in een radioprogramma. Dat liedje heette Vrouwkes. Ik zie ze links, ik zie ze rechts. En omdat daar een beat onder zat en lekker gedanst kon worden, werd er bijvoorbeeld opgepikt in alle après-ski gebieden. Ja. Dus de hele winter lang werd dat liedje de hele avond gedraaid. Ja, en daar scoorde hij toen zijn eerste hit mee. Maar zo heb je met heel veel, je hebt de Alpenzusjes, je hebt Jan Biggel bij ons, met Ons Moederzee nog, op het op Brabant. Maar er zit net even een lekkere, dikke beat onder. Ja, Ons Moederzee nog, doet dat nou niet. Maar ik deed het toch, ja ik weet het zo zeker. Nou Bart, daar zijn we dan in Brabant, Men Brabant. En we zijn hier bij de opnames van een muziekfeest. Met heel veel artiesten waar jij waarschijnlijk nog nooit van gehoord hebt. Wat doen we met lege bullen? Zo'n werkweek is een gedoe, best maandags al het weekend toe. Ik hou veel meer van après-ski, werk is mijn hobby niet. Biggel! Ja. Biggel! Dat is hem dus, de grote Jan Biggel. Dit is de grote Jan Biggel, de verrassing van, hoe lang is het geleden nou? 3 jaar. 3 jaar. Wat deed je voor die tijd, Jan? Stukken door. Zodra hij kon, toen het moment door was en ik kon mijn spaatje weggooien, dat was tussen wat ik weggooide. Hoppatee. Natuurlijk. Wat er gebeurde dan? Ja, de liedje. Mijn moeder zei nog, hè? Ja, als moeder zei nog, doe dat nou niet. Maar ik deed het toch, ja ik weet het, ze zei het. Ze zei het. Ze zei het. Met carnaval of tijdens wintersport, vakantiegeld en goud, zetten wij een tandje bij. Hey, kaboutertjes, kom maar voor de dag. Vroom, kaboutertjes, doe alles wat niet mag. Ik ken hun heel goed. Zij zijn yin en yang, zij horen bij elkaar, zij doen alles samen. Wij zijn gewoon klikklakken. En ik vind het gewoon fantastische vrouwen, want als je hier rondkijkt zijn het bijna allemaal mannen die optreden. Maar hoe is dat voor een vrouw in deze mannenwereld? Ja, fantastisch. Heerlijk, ja, geniet er gewoon. Ja, Huub, ik ken jou als Huub en ik ken jou als Ruud en ik weet, jij bent ook nog advocaat. Ja, geweest hè. Ik heb mijn toga aan de wilgen gehangen. Echt waar? Ja, want ik was eerst artiest, vanaf sinds 1982 dan. Ja, hoe oud was je toen? Toen was ik 22. Oh. Ja, ik was toen al muzikant en ineens kreeg ik een Nederlandstalig liedje. Wij hebben thuis een wasautomaat. Huub Hang Op is ontstaan toen. Maar Huub, jij bent een van de artiesten die zich nooit verlagen tot platvloerse teksten. Het gaat soms nergens over, maar je houdt wel van laagdrempelige, lekkere muziek. Met een glas bier op, lekker alles mee kunnen lallen. Ja. En hoeft allemaal niet hoe moeilijk na te denken over tekst. Van waar gaat het over diepzinnigheid, over de zin van het leven, dat hoeft allemaal niet. Gewoon samenpakken. Heb jij ook zo'n broek met van die zakken aan de zijkant? Ook zo'n broek. Ik weet, in Limburg maken ze wel eens teksten met diepzinnige gedachten. Hè? Is ook mooi hoor. Is ook mooi, maar doe jij niet. Nee, dat doe ik niet. Kom maar Jan, kom maar. Hoeft niet moeilijk. Loop er maar gewoon even Ze tussen. ziet er echt uit. Kijk, heerlijke chaos weer hier in Brabant. Heerlijk. Een van mijn beste cliënten bij de rechtbank. Oh ja? Ja. Jack, even, jij bent toch een beetje vies. Laten we eerlijk zijn. Nogal. En ik heb net jouw liedje weer gehoord. Ja. Kan het, ziet Jack? In principe, Christel, zeg ik niks verkeerds. Het is toch vaak het publiek die er bepaalt. doen, ja. Ik geef de bal voor en het publiek kopt hem in. En dat gaat perfect. Die teksten, want vorig jaar had hij een prachtig nummer. Ja. Helemaal naar mijn hart. En dan Een mooi liedje. Daar gaan we nu naar kijken. Of niet? Blijf toch een kleine viespeuk, hè? Ja. Maar we houden van elkaar. We houden wel van elkaar. Weer liefde. Nou, succes. Nou, dag mensen. Het is best wel leuk hier in Eindhoven. We zijn een beetje gek, dat wel. Maar superleuk.
Van de volle bak ambiance in Eindhoven terug naar het caféke in Zittert, hoe we samen met Jordi en Henk oude en nieuwe klassiekers doornemen. Heb ze nog een leuk pleitje? Nou, ik heb een cd'tje metgenomen. Hè? Je moest pleitjes metnemen, geen Ja, cd. nee, maar dit hebben ze neer op vinyl gebracht. Dit is vandaag van de groep W3, die komen uit Venlo. En dat was iets heel anders dan dat er tot nu toe op het LVK te horen was geweest. Die wonnen ook het LVK. Die hebben eigenlijk de trend gezet voor de hedendaagse vastelovenssound. Ja, jij bent muzikant, dus jij kunt dat beamen of ontkennen, toch? Nee, dat is zeker waar. Je ziet dat sowieso, dat als een clubje wint, dan krijg je het jaar daarna allemaal dat soort liedjes. Ja, ik wil ook zo'n liedje als... Maar dat is natuurlijk hetzelfde als wat er met snollebolletjes gebeurde, Ja, met vrouwtjes. ja. Daarna kwam die beat eigenlijk overal steeds meer terug. Ja, en we hebben natuurlijk ook een man die vooral heel veel tijdens carnaval te vinden is. En dat is Lambe Frans. Oh ja. En die heeft ooit een keer eigenlijk alle liedjes van vader Abraham tot het bloemetjesgordijn waar we het over hebben gehad. Ja. In één grote blender gegooid. En daar heeft hij handjes, bloemetjesgordijn van gemaakt. We gaan naar links en door de knieën en naar voren en weer terug. In de Polonaise met die handjes in de lucht. Zat je nou in die clip? Was jij het gewoon? Had hij nou iedereen nagedaan of wat was dat nou? En nou, Jordi zat live was in de echt. clip. Oh, jij was jezelf? En men heeft die nagedaan en ik vond dat briljant. Handjes, bloemetjes, gordijn. Je ziet wel dat er bepaalde tendensen zijn in de muziek. Hè. We hebben bijvoorbeeld LVK in Limburg. En dat is ooit ontstaan als verzet tegen de Hollandse lawine van allerlei artiesten die meenden met carnaval in een week of 2 weken tijd hun zakken te vullen. Deze dame, Ria Valk, de liefde van de mannen gaat door de maag, oftewel worstjes op mijn borstjes. Zet hem even op. De platvloersheid van dat liedje is voor mensen de aanleiding geweest om in protest te komen tegen Hilversum, want die draaiden inderdaad dat soort nummers. En zo is het LVK ontstaan. Het LVK is een stimulans geweest voor mensen in de dorpen en de steden in Limburg om weer eigen carnavalsmuziek te gaan. Ik ga dit afzetten, ik vind het echt helemaal niks. Zullen we altijd zien, hè? Wie is er weer als eerste op wie stijgt weg? Sorry, ik ben nooit te laat. Ach, schijt Maar nu wel. Welkom in Mail. Ja, heerlijk. Sorry hè. Ik sta hier alweer te wachten en jij gaat me nou natuurlijk vertellen wat we hier doen. Ik heb wel een cadeautje voor je. Kijk, dit is 1. Even, breng groet jongens, breng groet. Tada! Tada! En ik heb er nog een. Kijk, dit is leuk hè. Dat is leuk. Kunnen we zo en dan kunnen we zo. Hè? Maar kom op, dan vertel maar, wat doen we hier? We zijn in Mail, dit zijn de halve finales van het LVK. En dit is de eerste ronde. LVK. Ja, Limburgs Vastelovens liedjesconcours. Voilà. 200 liedjes ingeschreven ongeveer. En dan blijven er uiteindelijk 20 over voor de grote finale in Maastricht. Oh. Ja, spannend En hoor. hier gaan we de eerste shift in. Langzaam loopt het vol. Kijk, die zijn al reclame aan het maken. Dat is goed hè. Voor welk liedje zit jij? Wij zijn voor een Mark en Wilhelmini. Oh, wat hebben die voor liedje? Zingen ze een stukje. Met vastelovens. Zingen ze een stukje. Ja, maar ik moest niet laten zingen, we zijn uit de tender leeg. Kunnen we niet maken. Kom dan, stort ons erin. Kom. Hup. Dus aan de kant, uit de wiek. Dit wordt verdomme knomme chic, het is 11 vol. De vasteloven moet erdoor. En wat is het nu, dat LVK? Kan je zo snel even in een notendop vertellen? En wat doe je ervan ving zo? Het LVK is ons Eurovisie Songfestival. Er zijn er een stuk of 200 die ieder jaar een liedje maken. Ja. Nou ja, dat is gewoon bizar. Dus dat is een soort cultuuruiting. Blijkbaar willen we zingen. Maar wie is de stand nu? Want we zijn inmiddels weer. Het is van hoe de protest. Er is van alles gebeurd. Ik denk dat op dit moment is de invloed van Keulen is heel belangrijk. Welke muziek daar gemaakt wordt. Je ziet nu dat er tussen de studio's en de artiesten zitten nu producers. Dus er wordt nagedacht over hoe gaan we dat liedje ook in de studio goed neerzetten. En je merkt ook wel de invloed een beetje van de snollebolletjes. Een beetje die ADHD links, rechts. Is het ook gewoon een commercieel ding? Het is zeker commercieel. Het is altijd een commercieel doel geweest. Alleen het is geëxplodeerd. En eigenlijk als je carnavalsliedjes moet neerzetten in zeg maar de muziek, de wereldmuziek.
dan zijn het eigenlijk drinkliedjes. Drinking songs, zeggen ze in Ierland en Engeland. What shall we do with the drunken sailor? What shall we do? Die. Of alle Duitse liedjes. Hè. Weer zal das bezahlen. Weer had zoveel geld. Ja, is Meijer Kloofuur. Wat begroesten met 196 liedjes, dan zijn er nog 60 uur voor die aan de gewede vuur gesteld. Hier is terug nummer 1, Oud van Roy. Van Lieshout en Arts, ik word niet gaan. Hoi, ik ben Brigitte Soos en ik kom uit Geleen. Ik zing gewoon weer in het Geleens. Zingt ze in Geleens, maar dit is maar Geleen de Roede, vervungt ze door Limburg? Of ja, Limburg één keer. En ik heb... Het vuur van vastelavond, dat Razendam ben bruid, dat deilen weer met angeren, dat spritte vonkt het gruut. Ja. Wie een loop het vuur kijkt, dat was door Limburg her. Ja, dat was dus kijk, eerst dat Geleen. was door... Sorry. Door onze stad. Door onze stad. Heel veel succes. Zet hem op, hè. Zet hem op, hè. Veel succes. Ze moet op. Het is een heel serieuze wedstrijd natuurlijk. Dus, het is allemaal geen kattenpis. Zit vakkelen niet lang en kon niet vlammen. Zit wakkelen niet lang en kon er tegenaan. Hoe hoog is ons vuur weer te branden? Joh, we vakkelen niet lang, is al het vuur en vlam. Ik begin helemaal het gevoel te krijgen. Lekker, hè? Het is heerlijk. Het is enthousiast, het is fijn. Kei warm, kei warm. Het is kei warm, maar wel leuk. Maar wel leuk. Ja, gezellig, hè. Kom op, we gaan. Dag. We zijn hier in de kroeg van Toon. Hè? Wat Toon heel goed kan, was iets heel kleins, daar een heel mooi gevoelig iets van maken. Met heel veel humor ook erin. Precies. En dan sta je s'avonds op dat grote plein of in die kleine kroeg, helemaal vol, stampvol, tegen elkaar aan te stinken en te zweten. En dan wordt dat plaatje opgezet. Ja, maar dan heb ik er wel eentje uit Limburg, die ik zelf ook vaak draai in de auto, wat ik ook echt heerlijk vind om naar te luisteren. Toevallig heb je hem. Ik heb hem voor je meegenomen. Ja, heel toevallig. Lex Uiting naar het zuien, dat vind ik echt... Maar echt kippenvel, hè? Geweldig, kippenvel. Dat is export, hè? Ja. Lex. En Lex heeft natuurlijk een grote lans gebroken in Hilversum en in de grachtengordel voor het vastelovend onder de grote rivieren. En ik hoop dat we meer naar dit soort muziek gaan. Waar je gewoon dat gezellige, dat fijne, dat samen. En dat is dus toch weer de parallel tussen Limburg en Brabant. Ik kom ver, maar kom ook altijd weg. Druk nog het stadje